I'm one of the guys. I used to be a nurse. I made mistakes myself. I work on a place now in the University Hospital in Utrecht, where I work on patient safety. Het doel van vandaag is echt om awareness te creëren en om zaakjes te planten. Dat wij, medewerkers van het ziekenhuis, moeten gaan beseffen en gaan geloven in een systeem van leren van fouten. Want waar mensen werken, worden fouten gemaakt. En we moeten het niet persoonlijk nemen als we een fout maken en het wordt gerapporteerd. Maar we moeten het juist zien als, we melden het systeem en niet de persoon. En dat is het doel en de boodschap van vandaag. Van als we fouten maken, meld het zodat we er lering uit kunnen trekken. Vandaag hebben we 2 keynote speakers, waaronder Jaco, onze raad van bestuur, heeft gesproken over Why Safety Matters. En we hebben ook een guest speaker uit Nederland vanuit UMC Utrecht. Die heeft gesproken over Don't Talk About Culture of Safety. Maar hij is een specialist in kwaliteit en veiligheid. If you believe in something, if you feel passion for what you are doing, it's not that difficult to do so. So we are there every day again for the people of Aruba, for your colleagues. Kwaliteit is eigenlijk een containerbegrip. En waar het ons om gaat hier in het ziekenhuis is dat we er staan elke dag opnieuw voor de mensen die zorg nodig hebben. Maar ook voor onze eigen mensen. En kwaliteit staat eigenlijk bij het zien wat er gedaan moet worden. We hebben daar heel mooie regeltjes met elkaar en richtlijnen voor bedacht. Maar er gaat helaas af en toe wel iets fout. En daar moeten we van leren. En waar we vandaag proberen aandacht aan te krijgen is dat als het niet even goed gaat zoals het moet, dat mensen durven op te staan. Dat ze erover durven te praten en dat we met elkaar gaan bespreken van wat is er niet goed gegaan en wat gaan we de volgende keer beter doen en hoe gaan we dat beter doen om te voorkomen dat het in de toekomst weer misgaat. En uiteindelijk is het heel veel kennis en ervaring met elkaar uitwisselen om te zorgen dat het ziekenhuis waar we staan, het Horacio Dubois Hospitaal op Aruba, niet alleen het beste ziekenhuis in de regio is, maar uiteindelijk nog mooier en nog beter kan zijn voor iedereen die onze zorg nodig heeft. En dat we echt een center of excellence zijn. Ik ben ervan overtuigd dat we dat met elkaar gaan bereiken. Ik ben ontzettend trots op al die dingen die ontzettend goed gaan. En weet je, het is echt heel mooi om met elkaar hier vandaag dit te beleven. Heel veel enthousiaste mensen te zien. Maar uiteindelijk zijn het de mensen die het met elkaar moeten doen en beleven. Het ziekenhuis staat er eigenlijk al ontzettend goed voor. Maar we willen met elkaar echt blijven bouwen aan nog steeds een trapje hoger. Om te zorgen dat we uiteindelijk hele veilige zorg krijgen die efficiënt is voor iedereen hetzelfde en toegankelijk. Past in onze visie, accessible healthcare for everyone. Zodat iedereen die zorg nodig heeft dezelfde kwaliteit, dezelfde service en dezelfde uitkomsten heeft. Het is een heel nobel streven, daar blijven we voor vechten. Maar ik vind het als directeur echt waard om daarin te investeren. En ik merk, zoals een dag van vandaag, dat er echt heel veel mensen met ons willen bouwen aan een hele mooie, veilige toekomst voor Aruba. Want uiteindelijk, we want to build a culture of safety together. En ook mijn quality team wil ik hartelijk bedanken voor het harde werk om deze dag te organiseren.